kijk neer op je daken, schoorstenen en pijpen, daktuintjes en tuinen en wat speelgoed in het gras. Het is nu herfst en vochtig, de mist trekt over het water, je verkleurt bij de seconde, maar alles blijft zoals het was. Amsterdam, ho ho Amsterdam, Amsterdam, oh, oh, oh. Nou, het speelde eigenlijk al een Iris Vief dat ik iets met Shaffi woe. En dat wie een beetje, wie ik net toevallig, hier zangles bij Janneke Brakels, doe nog. En een oud leerling van mij, geweldige dame, leuke coach, echt geweldig. En die rikken mij dat lied van Het is zo stil in Amsterdam aan. Nou, prachtig lied van Shaffi. En ik moest dat bij haar uitvieren in de Koepeltjerk, want hier zijn haar zangschool Friesland. En nou, ik hier Sjoukje Heins, dat wie een muzikant werkt, een soort maar werken ha, uit Jesterijn. Sjoukje die had dat voor mij begeleiden op wat meer een jazzy manier. Nou, en dat klonk al als een huis. Nou, toen wist ik eigenlijk al van, dit is misschien wel mijn achterlaan. Maar Janneke die hoorde op van lesjaan. Spietig, want het was altijd een warm bad. En toen heb ik contact zocht met Dennis Dronkers. En Dennis Dronkers, die koe ik al. Ik wist hoe de piano spelen koe, want hij had dus begeleiden in een koorke in Wommels. Dat heette toen nog Dionysos, dat heet nou Jong. En Dennis die dat verschrikkelijk leuk. Ik denk, dit is iets heel aparts, deze man. En dat is hij ik. Afgezien van dat het een hele aardige man is het echt nog een hele kundige pianist. En ik ga Dennis vragen, had ik jongles van hem krijgen, Denij. En dat was geen probleem. Hij was docent bij het atrium. Zo kwam ik in het atrium, dan heb ik jonglessen gehad. En letter bij hem thuis heb ik les gehad. En toen kwam ik mij stil in Amsterdam bij hem, van nou speel je dat? Dus hij die natuurlijk te hollen zei, hup. Hij zei, Paul, dit gaan wij uitvoeren. Nou ja, dat wie natuurlijk wel even, ja. Ik denk, als we dit gaan doen, dan wordt het helemaal mooi. Dat gaan we bezocht bij Gepco Roggeveen in Jesterijn. Dat is een voormalige gereformeerde kerk, vol met schilderijen van Gepco. Die man had vroeger collega van Dijwest bij de NCV in Amsterdam. Daar had er zelfs met Shaffi uitzendingen. En die vonden dat natuurlijk machtig. Shaffi in zijn kerken en dat hebben we die in. Maar dat was niet een zo'n succes dat er meer dan 100 mensen in die kerken komen zoen. Hij zei, dat ken ik niet, want ik krijg lazen bij de brandwacht. Want daar heb je een vergunning voor. Dus toen moesten we ook nog mensen tjen houden. En toen waren we 60 mensen in de kerk en die ziet er net vol. Dat wie eigenlijk een beetje balen. Hartstikke leuk dat het ter koe. Ik ben die mensen eeuwig dankbaar. Maar ik wist voor mezelf, ik wil naar een grotere ronde. En toen hebben we verzocht om theaters te vinden. En wij vonden daar de korenbus. En die zei, nou, zie je het maar. Nou, en zo hebben wij dus de oude 2 uur, heb ik een boek gekocht van Ramses Shaffi, dit boek hier. Nou, dat zit vol met bladmuziek en pianobegeleidingen. Het is fantastisch. Ik denk over je na Amsterdam, dat zit er dus ook in. En Stil in Amsterdam staat erin. Sammy zit erin. Het is machtig. En ja, Amsterdam, dat zei mij een soort, want ik had er vroeger als studenthaker mijn leraaropleiding in. En verteken je. En handvaardigheid. En ja, ik ben dus letterlijk leraar geworden op Bogeman. Ik ben nou pensioneerd. Ik ga dus tijd genoeg om van allerlei gekke dingen mijn muziek te doen. En ja, we hebben nou 24 leerten van Shaffi en Lisbeth List in de ombieding. En ja, dat is net alleen voor mij. Daar ben ik vrouwje, die Lisbeth jongen, een peervrouwje. Er ben zelfs 2 koren van Dennis, die er ik om mij doggen. Ja, nou ja, we zijn haast uitverkocht. Wie kreeg verhuizen naar Koude Kerk aan de Rijn, want ik ben net een Fries. Ja, dat wie een Borman, die kreeg afgestudeerd, arts. En die zou neuroloog worden en wie met hersenonderzoek bezig. Maar hij joeg een feest met zijn maten beneden.
En dan hield hij de muziek vrij loerd aan. Ik vond het helemaal slim, ik vond het ook gezellig. En daar jerde ik dus in mijn bed, hoog Sammy, kijk omhoog Sammy, want dan word je lekker nat Sammy, enzovoort. En ik vond het mooi. En mijn eigen mem, die wie heel erg klassiek. Bach, dat wierd, en Handel, en alle barokke mensen, Vivaldi, prachtig. Maar alles, ja, de Beatles, nou, toen ze lang hier kregen we het mis. Want ze hier dat kerk ik niet meer aan de kant zetten, nou, dat vond mijn mem maar niks. En, maar Shafi, daar is er wat bij. Shafi, daar waard ze blied van. En op een gegeven moment weer het liedje van we zullen doorgaan. En ja, we zullen doorgaan. En ze waren helemaal levendig. Ze is heel oud, haast 100. Maar zij wie gek op Shafi. En toen hebben we in haar begrafenisdienst hebben wij dat we zullen doorgaan, hebben ik zong. Dus ja, daarmee wie Shafi voor mij een artiest waar ik graag wat mee voel. Ja. Er zijn zelfs nummers bij, die staan op een band, maar die staan hier net in dit boek. Er is zelfs nog een ander boek, ik ben 12 van deze boeken. Ze staan in dit ding al 258 bladzijden is het. Ik zal even zien wat het laatste lied is. Zingvecht, huilbid, lachwerk en bewonder staat hier, heel leuk. En dan zonder bagage staat hier. En dat, ik weet precies, het zit net bij nummer hoeveel het is, maar het is een heel dik boek vol, maar lieten. En er binnen zelfs lieten bij die nooit op papier kwam binnen, of zelfs opnaam binnen. Dus die man, die een fontein van composities, alleen ja, hij had een groot probleem, hij dronk als een tierlier. Dat is net samen, we spelen ook Trein naar het Noorden. Een heel aangrijpend verhaal. Hij is daar op het trein zetten, toch zijn mem, doe je de size hier. Zijn huidwiel voort, die had er eigenlijk pas letter kennenleerd, doet er verboeksen weer. En doe water op het trein zet, want die vrouw zei, ik ben ziek, Ramses, ze kennen me van die zwaartje, ik stuur die naar een familie van mij in Amsterdam. Nou, zo komt hij in die trein en het liedje er dat jonge werk op die bewuste avond, 1 november. Nou, dat is heel verdrietig. Hij is uiteindelijk in Bennetehuis kwam, want die familie van die mevrouw die kon niks met Ramses. En toen is er een familie geweest uit Leiden, familie Snellen, die had hem adopteren en die had ervoor gezorgd dat hij een kunstopleiding volgde kon, theater, maar ook kunstacademie had de West. Hij had bij Boudewijn de Groot in de klas zitten, hij had bij, bekende acteur. Nou, ik ben hem even kwijt. Dus ziet erbij. Dus je ziet midden in het warme nest van al die mensen. En ja, prachtig. We vertellen net zo volle. Ik vertel nou meer dan dat we ik mag me stilhouden, want ik ben ook christelijke klep vanzelfs. Ja, squalmasters vanzelfs. Dus Dennis het zijn pauw rustig aan net volle. Ga dan maar naar Willem, dan kan je praten was worst. En hier ben ik dan dus. Het gaat heel bot in elkaar oer. Want we zitten met 24 lieden. En wat koren nog erbij. Maar we gaan wel heel interactief bezig. Er was eens een jongetje en dat had zulke mooie ogen. En dat is een kanon. En daar opent Dennis straks mee. Dan gaat hij met die zaal meteen beginnen. En die kennen dan Jim Corin zingen. En nou, dan gaan we eigenlijk de boel al los vanzelfs. Dus het is echt entertainment. Maar ik moet zeggen, de groep die Dennis bij mijn koor vregen had, dat zijn collega's van hem van het Atrium. Daar zit Pieter Klaas de Groot bij, een fantastische drummer. Daar zit een hele goede cellist bij, ik moet even spieken, want zijn achternaam, Luc Fijkes. Nou, super. Die kan Sabé stingen op de band, want die speelt zo verschrikkelijk mooi. Dan hebben we Alinda verzeld, 2 vrouwen. Esmee en Yilda Bielsma bekend van Jorwet. Esmee bekend van Must, dat is die musicalopleiding van Dennis. En Karel van Leeuwen, maar we net vergeten, want dat is een hele goede cellist. En die speelt echt de lastige baspartijen. Ja, nou wat wil je nou nog meer? Dat is een geweldig combo. Ze wenkt. Ergens in jouw hart woont iemand die ik lief heb. Iemand die ik lief heb.
en zo lang niet heb gezien. Het was herfst dat het gebeurde en ik had je willen ruilen voor een andere stad. En dat was goed geweest, misschien Amsterdam. Ho, ho, Amsterdam. Amsterdam. Ho, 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 ho. Jij bindt ons nu samen in verschillende huizen. Onze kleren zijn nieuw, onherkenbaar voor mekaar. Het is nu herfst, maar mijn geliefde, en die wil maar niet vervagen in de dichte mist van deze tijd van het jaar. Amsterdam. Ho, ho, Amsterdam. Amsterdam.